Ja, hallo allemaal. En een hele vriendelijke, zou ik eens even zo doen? Hallo allemaal. Ja, wat een bijzondere dag is het weer vandaag. Hè? En weet je, er hangt wat in de lucht. Er hangt gewoon wat in de lucht. En ik merk dat aan alles. Weet je, de sneeuw is bijna gesmolten. Het wordt weer warmer. Ja, en iedereen had er gewoon zin in. Weet je, al die wijven die buiten lopen, weet je, het is nog net geen kort rokjes festijn. Maar ik heb wel een paar witte broeken voorbij zien komen. En ja, je zag het aan die wijven. Die hebben er zin in. En ik moet er heel eerlijk bekennen, ik heb er ook zin in. Ik voel het aan al mijn vezels dat die lente eraan komt, weet je. Elk wijf dat ik ook voorbij zie lopen, dan denk ik bij mezelf, zo. Maar aan de andere kant ben ik toch wel blij dat het dan nog geen lente is. Snap je? Snap je waar ik vandaan kom? Nee, er ligt nog sneeuw en zo. Nee, maar er hangt wat in de lucht. Er hangt wat in de lucht. En ja, dit jaar gaat het gebeuren. Ik voel zomaar een tweede Summer of Love aankomen. Een tweede Summer of Love. En dat, ja, na alle stront bullshit die we over ons heen hebben gehad. Ja, wordt dit een Summer of Love 85.000.0. Geen 2.0, dit wordt 85.000.0. Weet je, de liefde. En ja, het is op de kop af 54 jaar geleden. Bijna op de kop af dat de Summer of Love was. En ik, ja, wat een mooie tijd. Ik herinner het me nog als de dag van gisteren. Nou, eigenlijk niet. Ik weet er helemaal geen ene fucktering meer van. Ik zat hardcore aan de psychedelics. Alles wat je erin kon gooien, gooi je erin. En ik heb me helemaal ziek geneukt. Ik heb me helemaal ziek geneukt. Het was één grote pornoparade. Althans, denk ik. Ik wist van tevoren niet dat mijn pik van achter hard was, weet je. Maar goed, echt wel een tijd. En daarbovenop was het ook nog eens heel erg gezellig. Ja, en daar gaat het allemaal om, lieve mensen. Psychedelics, porno en gezelligheid. Ja, dat zijn voor mij wel de drie pijlers van een geslaagde Summer of Love. Denk ik. Maar goed, wat kan ik erover zeggen? Weet je, iedereen heeft er zin in. En ik zal je verklappen, ik heb er ook echt heel veel zin in. Ja, en dat mag iedereen weten. Iedereen mag dat weten, dat ik er zin in heb. Het is dat ik in de auto zit, dat ik niet op dat dak sta. Dan zou ik het echt van de daken geschreeuwd. Ik kan het wel hieruit geven. Ik heb er echt zin in, man! Ja, dat soort dingen, weet je. Dat gebeurt gewoon. En daarmee zend je ook een vibe de wereld in. Dus jongens, laat het aan iedereen weten. Aan je vrienden, aan je familie, iedereen die je kent. En iedereen die je ook niet kent. Ren naar buiten, gil het van de daken. Wij hebben er zin in. Wij gaan er wat van maken dit jaar. Ja. En zo niet, maakt het ook niet uit. Maar in principe is het wel gewoon prima. Als het gewoon doorgaat. Dus nee jongens, het komt helemaal goed. Deze zomer, dit wordt hem. En ja, in principe, ik heb er best wel heel veel zin in. Echt. En dat mag iedereen weten. Dat mag iedereen weten. Het maakt mij niet uit. Hij mag het weten, zij mag het weten, die mag het weten, iedereen mag het weten. Ik heb er zin in. Ik heb er zin in. Iedereen mag het weten. Maar ik hoop dat jullie er ook zin in hebben. Waar zijn jullie? Ja, daar. Nee, ik hoop dat jullie er ook net zoveel zin in hebben als ik. En dan maken we er gewoon één grote teringshow van. Nee, één grote gezellige boel van. En misschien hier en daar wat dingen erbij. Het ligt er een beetje aan hoe mijn pet staat en of het al lent is. Maar goed, hey jongens, hele fijne dag allemaal. En ik heb er zin in. En ja, dat. Ja. Hele fijne hallo, hè. En hoi.